criminele organisatie die zich bezighield met het telen van hennepplanten, dan wel hennepstekken, op meerdere plaatsen in Friesland en Groningen. Kwekerijen waar we het dan over hebben zijn gevestigd in Donkerbroek, Luxwoude, Bontebok, Warfum, Serhuisterveen en Gorredijk en een drogerij in Langezwaag. Bij de 8 vertochten zitten Friesen uit Ljouwert, de Rottervallen, Blijen en Langsweg. Nevens justitie hebben ze 3 jaar lang als een organisatie opereert en ton verdienen met hennep. Soms kennen ze elkaar gewoon van dan weten ze die is goed in energie. Hè. Dat is vaak ook nodig natuurlijk bij de hennepteelt. En dan geven ze die benadering en dat die dan voldoet, ja, dan wordt die vaker bij betrokken. Een oor die kent weer een manier om nog makkelijker een hennepkwekerij aan te lezen. Nou, die betrekt hem er weer bij. En op de duur, als dat bevalt, dan bloedt zo'n organisaties of samenwerkingsverband bloedt gewoon besteden. En dan geven ze op die manier terug. Het dossier telt 10.000 zijden. Op grond daarvan beschuldigt justitie de verdachten van deelname aan een criminele organisatie. Nevens de advocaten is dat dreig te bewijzen. Het is het Openbaar Ministerie een goed recht om het zo te doen. Maar ik vind wel, hoe zou ik het noemen, dat het zwaar aangezet is op deze manier. Verleden jaar had de Friese politie meer dan 250 hennepkwekerijen op rollen. Bij verskate invallen waren wapens in beslag genomen. Ook bij de verdachten van Joert wie dat het geval. We hebben een handgranaat ontroffen, we hebben een revolver ontroffen en ik dacht ik een machinepistool. Dat wil net zeggen dat zij dat al gebruiken om oren te bedriegen of uit te persen. Maar dat betekent wel dat het om een wereldje gaat waarin als bang moest wezen voor de concurrentie. Justitie komt door een paar mannen met een eerst als de zaak inhoudelijk behandelen wordt.